Ik lees uit het boek Gezocht, ben vriendin met brandwonden. Ik heb dit boek gekozen omdat ik zelf ook een brandwond heb. Mam, waarom ben ik het enige kind met brandwonden? Vraagt Leonie. Verbaasd draait moeder zich om. Waarom denk je dat? Je weet vast wel dat jij niet de enige bent. Mijn boek heet Hoe wilde jij een moord? Het is geschreven door Manon Sikkel. Het boek gaat over een meisje dat heet Isa en die gaat een paar dagjes bij vriendje Jules logeren. Isa zit met een zak chips op het bed van Jules. Grappig dat je geen patat, maar wel chips mag eten van je moeder, zegt ze. Die eet ik stiekem. Ik verstap ze altijd in mijn kast. Als dat merkt, wordt ze razend. Isa zit met een zak chips op het bed van Jules. Grappig dat je geen patat, maar wel chips mag eten van je moeder, zegt ze. Die eet ik stiekem. Ik verstap ze altijd in mijn kast. Als dat merkt, wordt ze razend. Ik ga jullie voorlezen uit de waanzinnige boomhut van 13 verdiepingen. Dit boek gaat over Terry en Andy die een boomhut van 13 verdiepingen hebben. Had ik al verteld dat we een limonadefontein hebben? Goed, die hebben we dus. Hij ziet eruit als een gewone fontein, maar dan met limonade in plaats van water. Ik ben Naomi en ga voorlezen uit het boek Ik en mijn zus, dat geschreven is door Diane Sheldon. Binky Malanga zat met haar handen op haar lessenaar gevouwen en keek strak voor zich uit. Juffrouw Smitters, haar nieuwe onderwijzeres, stond naast het bord en praatte opgewonden over het eerste groepswerkstuk van het jaar. Binky wist dat juffrouw Smitters praatte omdat haar lippen bewogen, maar ze luisterde niet echt. In plaats daarvan dacht ze aan hamsters. Niet zomaar hamsters, maar haar eigen hamsters. Cola, chocola en vissticks. We hebben 2 derde plaakwinnaars en dat zijn Naomi Verbunt en Femke. Gefeliciteerd, dames. Dan mag je meer even komen. De boeren, gewoon. Gefeliciteerd, Danielle. Het feit dat Danielle echt op een hele mooie manier wist voor te lezen. Echt de meesten met haar hele rustige stem, de meesten zo goed bijhouden. En op een hele humoristische manier het hele verhaal met die grote bubbelboer wist te vertellen. Dat vond de jury heel erg mooi.